Ons bedrijf is eigenlijk een beetje de laatste jaren vooral ingericht op het geven van clinics. Zowel binnen in Nederland, maar ook buiten Nederland. Ik noem nou bijvoorbeeld Turkije, Costa Rica. Hebben mensen gehad uit Panama, pas weer iemand gehad uit Engeland. Die komen voor een week, die komen ooit voor 2 weken. Die trainen we, die begeleiden we wat op concours en die gaan weer naar huis. En daarna hebben we heel vaak dat de reactie goed is, want dan willen ze toch weer een jaar of daarna weer een keer terugkomen.